Veel presenter in CBBC ALBA Cruthachail. Wel, nach eis in je mag. Ha 3 routen aan en je mis Emily agus Bekah a hier nu. Stok en je goed orde. Chili en goed toast. Agus en faltig hierig. Nach taxi schume ha. Nisje, je bent ko niet een routen shot als een stijle is Cruthachail. Zie het zijn woornigjes. Kimmer had al uit houlen shin, Emily. Ha ma, misschien wel je gekomen. Dus ik kun chili toast. Gemaakt Cruthachail. No, ha mi feikje. Wat doe hem gros skiën nat lav ach she kier han. Hamasha is Cuir janu en machas fios aranela. Agus rwt am Italiani nes, ham Italiani. Midas de Chela. Agus ham Italiani. Kers me ha. Kan je nog heel mooi aan unie eraken? Femische goes de ruis gewoon naarut oorken. Zo, maar hamas toch een frissig mal. Mag je. Hamas die aan de show. Nee, huis klapt het toch. Wie mensen janu zijn goed wel. Praktico. Agus ham Italiani am stokken. Maar zo. Hamas toch janu zo. Cos mi aquat. Nisje, ha Bekah agus Emily jinu na rutan show lis gewil fysike hule dunje, gewil misje Cruthachail met ha. Ach sel ko akisje has Cruthachail. Wel, miorigi misje in de shin agus chili mi hukiv. Kers me ha, wel het tarsachel letze Emily, J reine usse lishen toast. Glach mi kiet. Glach mi Zo'n chili gedas. Kers, oké, wil shin Cruthachail? Gaan je lussen, J reine usse Bekah, glach usse piece elegant toast. Rein miskien, het ietje. Kers, stel hem shin. Agus Emily, J reine usse le dalp. Glach mi de korak en nakken. Glach ut de horaken. Aha. Gaan jou shin over zo'n Cruthachail? Ga je oprochig ma. Wil? Kers, J reine usse Bekah. Glach met je plant. Glach goed plant. Ha misje is meegel, kun de woornig. Emily. Gaan jou weer achter daar in zetten? She Bekah woornig. Dat is ik